Dat kan er weer, ja. Ik heb hem nog, maar dat was niet. Ik zijn de naar elkaar, dus het is werk van maken. Van Walter de Jong, natuurlijk, waar ik toevallig ken. Ja. Een kampioen. Ja, een kampioen. Ja, Pardiesstraat. Ja, en de dingen ook met Prima Donna. Ja. In dag van de brand. Ja. En dat links kan weg. Dat is al nu lukt. Dingen dat... Dat is goed, ja. Dat is niet meer. Dat is nog niet. Ja, ze weten nog niet. Ja, waar het gebeurt is, dat weet ik niet, maar alleszins na het die vervoering weer, want hij heeft een probleem met zijn twee voeten. En dan de meekwaar niet meer zeggen, de reden waarom hij verkoopt, maar die is echt gewoon een goede stad. Ja.